Criollo Film Festival te llega a Amsterdam, awarding Cinema The Pulse na Amsterdam, dia ng 3, 4 y 5 de oktober 2025. Kota na Hollanda, mo po perde experiencia unico. Geachte gasten, welkom bij de allereerste editie van het Criollo Film Festival in Nederland. Vanavond vieren we onze taal, onze cultuur en onze verhalen op het grote scherm. We hebben een kort, maar feestelijk programma. Het is mijn grote eer en een waar genoegen om vandaag bij u te mogen verwelkomen bij de opening van het Criollo Film Festival in Nederland 2025. Met dit festival brengen we een bijzonder stukje van Curaçao naar Nederland. Het is namelijk dat wij niet alleen maar films in eigen taal vieren, maar vooral ook de verhalen, emoties en ook de creativiteit die ons als gemeenschap verbindt. Ook dus een van de partners in deze gloednieuwbioscoop, zoals u ziet. We zijn ook nog niet helemaal klaar. Er zijn nog allerlei dingen die afgewerkt moeten worden, onder andere de horeca beneden, nog wat dingen. Maar dat houdt ons niet tegen om zo'n initiatief als dit te verwelkomen, want dat gaan we in de toekomst ook heel graag doen. Openstaan voor allerlei initiatieven. Onder andere Jan Doense, de programmeur, die is aanspreekbaar voor allerlei goede ideeën. Over de filmwereld in Curaçao. De filmwereld op Curaçao bevindt zich op een kruispunt. Enerzijds hebben wij enorme rijkdom, onze landschap, onze cultuur, onze muziek, onze taal. Dit zijn verhalen die wachten om verteld te worden, beelden die wachten om vastgesteld te worden. Anderzijds zien we ook de uitdagingen, beperkte infrastructuur, weinig budget. Criollo Film Festival está nos tour e é uma plataforma onde nos idioma, nos cuentan y nos pueblos y un futuro del mundo cinematográfico. Kanti ako na Caracas Bayo. Ini na kita di masuk ke pulau betul mes. Ya masih kau korengega. Masih malda kita si bisabo. Mira que dushi. Ayo pishe aqui, no? Agora mi wag una mi tayo lugar mi uli namin di mago garbo. Mi di mago cheese.